Artimang, Lukumang, Nana Sasa Bayokoromo. En Yusuf Sarana Saif Sadeni, Foroisi Gadri actor ten wispe de we Bariodi. We karif ko arti de prespartori. Sobu so we Barodi Noord gogo mit Zuid, Oost gogo mit West en mis don janga mi one time brother. Bararot kono. Ja, maar Gambo, dat de baga voor presenteren een programma, maar volgens mij Beijing, wat badens maar odi natrasi. Alla deze namen wat baden maar odi, en we accident voor hardens touru, de banyi, voor ko argiden tori, want tori de takti de maar. Ja, ti de tumsi furu, lieve Hugo Bessingi, langa tachi no deselina. Dus dat wat ik tumsi langa tachi no deti de maar sorry meki shisani, dat fi serefi, das mane konji siksif neji. Want thema te Korean anelafu. Dati. Isabi toch. Want dan de man betek wan tori om dat vindt dat jana wan project om dat nani keri dat wan project beseti. Fa woyo tori. Dat de man mek wel op hafa sani. Dus maar is sam ne verstaan. Mino man begrijpt dat je zijn des maar appreciëra ini. Fugo libin wan trawan verstaan. Fugo libin wan trawan ati of go libin wan trawan broeksaka. Mino sap sana appreciëri di dabi. Ja, dus dat minimum begrip ook te waren. Zo. Mijn mek sensatie fatori, toch? Ja, want dan mek u jere, sa masara chance refi, et taki over van 20 project, die de man keur goed. Keur goed kaba. Ja. Dako archen. Afgelopen woensdag heeft de regering tijdens de Raad van Ministersvergadering meer dan 50 projecten goedgekeurd. President Chandrika Persat Santokhi vindt het jammer dat er slechts delen daarvan worden gepubliceerd om de samenleving te misleiden. Tijdens de ceremoniële uitgifte van grondbeschikkingen op Saramaka zei het staatshoofd dat het gaat om een project dat zogenaamd is uitgelekt. Hij geeft aan dat het niet alleen gaat om een markt op Nikeri, maar over infrastructurele ontwikkelingen binnen geheel Suriname en de samenwerking met de buurlanden. En jammer, VP, dat niet al die 50+ projecten die we afgelopen woensdag goedgekeurd hebben in de Raad van Ministers, zogenaamd uitgelekt is, maar één. Maar laten we al die 50+ projecten presenteren aan de samenleving die we als regering woensdag goedgekeurd hebben. En die gaan we uitvoeren. Het gaat niet alleen om een markt daar in Nikeri. Het gaat om infrastructurele ontwikkeling. Het gaat om een weg van Paramaribo tot aan Dritabiki, wat ook goedgekeurd is. We hebben ook goedgekeurd projecten in de agro-business, agro-industrie voor Saramaka, luchthaven, Nikeri, brug hadden we al eerder goedgekeurd, komen wij quarantaine, komen wij een voerenwaterproject uit, daar is ook goedgekeurd. De weg Oost-West verbinding, Laarwijk, Domburg, daar is ook goedgekeurd veerbootproject. Nieuw-Amsterdam, Leonsberg om fileproblemen op te lossen. Voor Wanica is goedgekeurd. Het project van vuilverbranding waar mensen jaren daar zitten in een stank. Voor Para hadden we al goedgekeurd. Onderwijsproject, middelbaar onderwijs, technisch en beroepsgericht onderwijs. Marowijnen hadden we al goedgekeurd, middelbaar onderwijs. Sportschool Marowijnen. Gaan we binnenkort launchen. Voor alle districten hebben we projecten goedgekeurd op het gebied van infrastructuur, toerisme, maar ook grote projecten in het kader van oil en gas. Dat we die gasindustrie kunnen ontwikkelen, gas uit Guyana, gas van Suriname, met een shorebase daar in Nikeri, brengen naar West-Suriname, die bauxiet die daar aanwezig is, weer met goedkope energie ontwikkelen. En gas exporteren richting Brazilië en Guyana. De minister van Buitenlandse Zaken is met spoed vertrokken gisteren naar Brazilië op uitnodiging van de Braziliaanse regering om te praten over grote projecten. En ze sturen nog een vliegtuig voor ons. Ze sturen nog een vliegtuig voor ons. Waar ik zelf met de president van Brazilië gesproken heb. Laten we een summit houden hier zo. Met de president van Guyana, Brazilië en van Frankrijk en van Suriname. Laten we een subregionale strategie ontwikkelen. Met Suriname, noorden van Brazilië, Frankrijk, Guyana. Als een gebied voor vrijhandel, voor investering, voor zuurstofverschaffing aan de wereld.
maar ook strategische projecten. Maar dat zijn allemaal grote projecten die we gaan uitvoeren. Zo, dat doe je als president van Kondre Taki. Dan was man af usteri moro. Nee, tuurlijk niet. Isabi toch? De korde krabiasi. Ja. Zo. En dat je begreep, brada Rut, want toen zijn heb ze, want Isap taka president kwijt ook. Ja, toch? Zo. Maar dan, we maken shi van als aan dus transparantie toch? De shi van een president, het draagt over. Je moet het ook. Die vicepresident. Ja, tuurlijk. Isabi toch? Als aan een one-man show. Nee, maar zijn negos tak ita, meu guerra de je te gaven. Nee, protocol. Je teken. Asana no wan bakbouwen Nee, toch? toch, sa sane Nee, ook. protocollen tekenen alasan. En Ja. dat cervicaal ook. Ja. Ja toch. Kijkers, zoals u ziet zal de ondertekening van het protocol plaatsvinden tussen de president en de vicepresident. Bij deze? Ja, natuurlijk. Ik bril halen. Ik zal het protocol van overdracht voorlezen. Proclamatie van 17 augustus 2021 betreffende de waarneming van het ambt van de president van de Republiek Suriname door de vicepresident van de Republiek Suriname. De president van de Republiek Suriname brengt ter algemene kennis dat hij vanwege zijn vertrek naar het buitenland op dinsdag 17 augustus 2021 te 15 uur voor korte tijd afwezig zal zijn en dat in dit verband daarmee krachtens artikel 98c van de Grondwet van de Republiek Suriname binnen het grondgebied van de Republiek Suriname het ambt van de president zal worden waargenomen door de vicepresident van de Republiek Suriname, de heer Ronnie Brunswijk. Getekend Paramaribo 7 augustus 2021, Chandrika Persat Santokhi. Beste president. Ja, bedankt, directeur. Motie van het kabinet van de president. Heer vicepresident, u hebt het net gehoord. Constitutioneel bent u daar aangewezen als waarnemer van de president. In verband met mijn afwezigheid. En we hebben vanaf ons aantreden één standpunt gehad. Eenheid van beleid, eenheid van bestuur. We hebben nog toegevoegd eenheid in leiderschap. En dat zal de basis zijn van ook het bestuur. En dat zal ook in ieder geval die verbondenheid zijn. Waar we net afspraak hebben gemaakt met de vicepresident dat wij volledig beschikbaar en bereikbaar moeten zijn als we elkaar nodig mochten zijn. En dat in ieder geval een ander land, in dit geval Guyana, geen probleem mag zijn om elkaar snel te vinden als het gaat om beslissingen waar we elkaar nodig gaan hebben in nationaal belang. Veel succes toegewenst. Dank u. Ja. President. Zo. Dan in een pistool disi, dan masara chance refi, of you. Ja. Nana sasa ba yokoromo we wato wala mala. Sanga go dwa Guyana. Je verstaat. Natuurlijk. Zo dat Koluka pis dat ook toe. President, dit is uw tweede bezoek naar ons buurland Guyana. Hoe blikt u terug op het afgelopen jaar als het gaat om de betrekkingen met Guyana? Ja, het eerste bezoek was meer in het kader van de inauguratie van de president, Ifran Ali. En we hebben gebruik gemaakt van de gelegenheid om direct een werkbezoek van te maken. En uit het werkbezoek is dan voortgevloeid dat er 2 nieuwe leiders net gekozen, net geïnaugureerd, bereid waren heel ver te gaan in de samenwerkingsrelatie tussen beide landen. Maar ook op basis van het principe, liever een goede buur dan een verre vriend. Dus we hebben elkaar direct gevonden en we zijn vanaf dat moment begonnen te werken aan een werkprogramma ter versterking van de relatie, maar ook
direct besluiten genomen. Dat er een strategisch platform komt om samen te werken, waarbinnen de 2 presidenten zelf gaan participeren met de minister van Buitenlandse Zaken. En dat is dan verder uitgekristalliseerd in verschillende werkgroepen, die dan afgelopen jaar bijeen zijn gekomen om de verschillende vraagstukken te bespreken. Issues die geïdentificeerd zijn, ministers die daarvoor ook aangewezen zijn om deze samenwerking ook goed te gaan uitvoeren. En uiteraard bij de uitvoering gaat altijd blijken dat er dingen zijn die goed lopen en dat er dingen zijn die minder goed lopen, die misschien ook soms knelpunten zijn. En dat staat nu op agenda. Van welke zijn de zaken die nog aangepakt zou moeten worden op het niveau van de 2 presidenten. President, wat zal uiteindelijk uit het aanstaande bezoek moeten voortkomen? Ja, kijk, je moet rekening houden dat er zijn 2 landen die een historische samenwerkingsrelatie hebben. En misschien heeft men afgelopen jaren te veel naar issues gekeken die ons scheidt. Wij 2 nieuwe leiders kijken naar issues die ons bindt. En er zijn heel wat zaken die ons binden. En dat moeten we goed gaan ontwikkelen. De grootste uitdaging is op het niveau van die oil en gas. Waar Guyana een stukje voorsprong heeft op het gebied van die exploitatie van die oil. Maar we hebben onze staatsolie, die al zoveel jaren bestaat, die zoveel ervaring heeft op het gebied van oil exploitation. Daar is een area of cooperation. Maar die gas, daar is Guyana nog niet aan begonnen. En daar is Suriname nog niet aan begonnen. Nou, als we dat allemaal goed kunnen bespreken. En als 2 leiders bereid zijn om die gas middels gasleidingen bij elkaar te brengen, dan hebben we goedkope energie voor de ontwikkeling van de industrieën aan wederzijds. Maar ook West-Suriname-project. Maar tegelijkertijd energie, gas exporteren naar het buitenland. Dat staat op agenda. Maar ook de simpele dingen die in feite het leven van alle dag soms een beetje ongemakkelijk maken. Veerverbinding, busverbinding, vaartuigen die de quarantaine moeten opvaren voor economische activiteiten. Bedrijven die aan de zijde van Guyana gevestigd zijn, die soms op een gegeven moment met onvoldoende vrijheid kunnen varen. Die dingen moeten allemaal opgelost worden. Vraagstuk van de vissers, vraagstuk van veiligheid, immigratievraagstukken, defensievraagstukken. Brug, een hele grote uitdaging. Hopelijk dat we met dit bezoek kunnen vaststellen wanneer we die openbare bidding kunnen hebben. Zodat men ook kan starten met de verdere uitvoering van het project om de brug tussen Suriname en Guyana daar een feit te laten zijn over de quarantainerivier. Maar tegelijkertijd willen we dan die positie van die 2 landen, en dat is waar wij als Suriname invulling aan wensen te geven, die positie van Suriname en Guyana. Laten we dat goed in kaart brengen. En laten we Brazilië ook erbij betrekken. En daarover heb ik goede gesprekken gevoerd de afgelopen periode met de president van Brazilië. Zo, maar is dat vals nieuws kon de maar spoiten kon baka. Ajer, mino maar begrijpen aan dat. Isabu maar be singwa singi takabe taporne potin oso. Maar de no sap sumago opa doro porneng. Fa ka doro. Ko poris maneng anga de saati. Maar de bijis mataki suma na pornem gawansi. De sporne na fa lasma. Dati sasana ruko. De ma takwa interessantu taki. Bobby afu chima tum si biji wa chiri. Dati. Ja, Boba afuma. Zo, dus dat we luku isabi tok u yerek basa president go do. En dat sma bevindt dat ja dan dis no be de terwijl na vice-president wango fugayana go Texas. En de rest tang wan de saptak no biti maf kondere kon. Want de tumandati na counterpart fu de serifito. Takangami. Jullie kwanteren no. Mi feni tak if je takonsan de seeker. Je kan go leggen uit wat delegatie go dape. Eigenlijk als ma die takasanati, als ma tak ons snoepreisje. Ja. Na business de mij go dape. Business omdat je no de man no na oli partner. Ja toch. Isabito. Ja toch oli partner de. Ja.
Nanga gas. Ja, toch ook toe over Affair, verbinding, broodje, handel. Veiligheid. Ja, toch. Alla de zijn dat de man go taki. En de man tak toe, want miera president taki. Ja. Atak moro betere. Wan mati di dai sei bere da wan fara wang. €6 ko. Dus masarcha no go suka san tena faya kara presi baka pede mai tak nyet. Isabi toch. Ja. Ano go dape, Nee. ago jana buurman. Ja. Yanga buurman, want buurman, if i bari buurman jere. Oh, jere. Juist. Dus dan, en dat is aan dat de man go seti. Ja. Je verstand. Dat die. En dus dat afvals nyonso, dat me ku jere sa directoratio, a director fu staatsolie, sa eitaki nanga suma anyan dimante. Dat ko archen. Goedenavond, heel goed. Een beetje minder nieuws, maar we gaan wel daarmee starten. Er wordt op dit moment nieuws de wereld ingeholpen als zou dit event in principe, zoals ik het genoemd heb, zo net een slag in de wind zijn, omdat er geen Guyanese kader of geen Guyanese leidinggevende aanwezig zouden zijn hier en ze allemaal zijn weggelokt. Wat zegt u daarvan? Ik heb net met de president van Guyana aan tafel gezeten. Met 6 of 7 ministers. Dus ik denk dat het niet waar is. Ja. Dus in principe de hele conclusie die is getrokken dat de Guyanese leiding uit het land is, die conclusie raakt kant nog wel, zegt u? Absoluut, ja. We zijn op de juiste plek. We zijn op de juiste plek. Ik begrijp dat de vicepresident wel naar dat event is in Houston. Maar de rest van de mensen zijn er. Heer Jagissen, ik wil dan die brug terugmaken naar staatsolie. Ik wil eerst beginnen met de ontwikkelingen die nu plaatsvinden. Het lijkt voor sommigen alsof Guyana van het een op het andere moment hier is gekomen en tot deze status is gekomen, terwijl zij ook wel een traject hebben afgelegd. Is hetzelfde traject weggelegd voor Suriname? Komen we er wel? Absoluut. Dus zoals jullie weten zijn we bezig met Total en met Apache, met een fast track. De eerste olie is gescheduled voor 2025. Zij hadden hun eerste olie al in 2019 december. Dus we zijn daar, we hobbelen erachteraan. Zij hebben eerder olie ontdekt en wij wat later. Ons voordeel is, en dat zeg ik op Guyanese bodem, dat onze contracten iets beter zijn, omdat we die olieervaring hebben. En maar met ook die olieervaring kunnen we in de toekomst ook wat sneller bewegen. Dat zou de vraag zijn, hè? Ja. Moeten we hetzelfde groeitraject hebben? Gaat het even lang duren? Of kunnen we de lessons learned meenemen? Het gaat wel even lang duren, omdat je moet faciliteiten bouwen. En dat duurt gewoon een bepaalde tijd. Zo'n productieplatform op zee, dat duurt wel 3 jaar om dat te bouwen. Dus je hebt die tijd echt nodig. Maar het toezicht dat we kunnen houden, de facilitering van ons. Zo, maar ano spot biji sane ko buri na kondre dis brother. Ja, maar dat kan wel. Ja? Ja, moet je toch. Maar zo de ma mi era wan san if Dubai. Ja, wan expo dat je toch. Sana expo. Expo vijf karasan baka. Want ton stelling. Ja, toch. Dus in feite de mo sorry en dan ik kan doen mee. Ja. Dat je zorgon tapu sayabi. Dati. Sadeni ini mutete. Juist. Sayabi. Je begrijpt al die jaren, hoe heeft Dubai. Dubai. Hoe je toch? Maar nou echt. Ubotron Dubai. Ubotron maar we leggen Dubai. het toch? Ja. Is dat toch? Maar dat no mino me ka biji dat tak ubotron Dubai. Want toen een nyamofo. Nee, in Odora Sandra. Isap te jaf tok. As isi dat de biji me te tak je nyamofo. Dat dat is. Isabi dat anatori. Nee, dus nou zou doen. We gaan naar pena, je zegt tentoonstelling. Ja, we doen mee naar tentoonstelling.
boemvoer kondre dape. Ja, man. Dat je presenteert, sa je abi in je kondre. Sang de man kan doen, want investeerder moest komen ook. Ja, maar apripo, wan soort sa meyere wan sa net takif linker over Suriname rivier sani, crossbena se. Ja, zo meyere ook te hè. Ja, meyere wan sani, dus asan dat jes wan voorloper tapa oli. Dati. En Dubai na oli toro tak dape tu tok na gas. Ja toch, alleen toch dat je begrijpt dat je if presenteri tori en de man belangstelling. Dat moet zijn man missie kon ja Koluku. sang de man kan doen ja zo. Ja. Maar zo, a regering zero. Dus in feite, te jutaka torkering. Dus dis na echte economische diplomatie. Na dat na tori. Ano taki wang we do. Tant karobe tak tachimano dumang. Bueno. Dus sasan euro como se gambo. I verstand. En je ziet dat je over al die tijd met dat baka al die tijd over Dubai. Ja. Wel sernang ogwa Dubai nanga in tentoonstelling op president soorde man takko disnatorif uno. Je begrijpt. Dat kan de man je dat uno tron Dubai, maar de man Dubai ook ja. Dat nee. Je toch. En if de man kon ja zo dat Jesse de dape. Ja toch? Je begrijpt, maar uka pis dat hij. Ja. Ja toch. Ja. The World Expo is like a giant trade fair. Het is letterlijk de Disney World van governments en businesses. Het thema is Connecting Minds and Creating the Future Through Sustainability, Mobility and Opportunity. Naast zakelijke ondernemingen zijn er een aantal leisure activities, waaronder filmfestivals, city and desert tours, workshops, musical theater, al-wasl shows. 193 landen doen mee. Wat gaat Suriname daar doen? Is zoveel mogelijk investeringen en expertise aan te trekken, afzetmarkten te identificeren en zoveel mogelijk samenwerkingsovereenkomsten aan te gaan. Verschillende ontwerpen van het Surinaamse paviljoen zijn ontwikkeld door Surinaamse studenten van NATIN en het Polytechnic College. Op 27 november heeft Suriname de National Day, waar ons president de koning van Dubai zal ontmoeten. Ik ben bijzonder trots als president als ik hier zie een jong team, fris team, meerderheid bestaande uit vrouwen en uit jongeren, belast met deze organisatie. Dan is er toekomst in dit land. Geweldig, geef een applaus. Branding Suriname, making people aware where we are, who we are, what we have to offer. We hebben 4 soorten pakketten neergezet. Silver, Gold, Platinum en Brand Sponsor. Nou, we zijn zeer geïnspireerd geraakt vanavond. Ik denk dat het een goede opportunity is voor ons als land, sowieso, als bedrijven. We zullen ons zeker inschrijven, vooral omdat we buiten de meelfabriek ook nog een x-aantal andere lokale productiebedrijven vertegenwoordigen. We hebben great opportunities in de olie en gas. Wij gaan zeker overwegen hoe we hier aan handen en voeten kunnen geven. Ik denk werkelijk dat Suriname echt het diamantje op de wereld is. De beste plek, we hebben alle wind mee. Zo, weda we shitaki, desma wangasane tak wawan te pirman boutu. Safri we go. Dus alla desma de koffie de kijkers, desma de hoorkarak. A president betak desma de chi scribbles te de shitak we meki stappen go forward. Want mi abribi Tamara. Ben ook toe. Mi no sabi fi. Ben ook toe, zeker weten. Mi abribi Tamara. Ja, want de rema sergamo. De mij uroko, je ziet dat de mij uroko toch. De mij doet den best. De mij doet den best. De mij kon leg uit. Sang meneer, je ziet dat alvast waar de mij move. Saaf safri. Omdat idee nog petit. Ja. Ja, een krater. Ja. De ek moto saaf safri. Saaf safri. Maar inak moto die ek moto. Im hoor rekenen toe. Want van manga jaso brada rut.
da manga je doan zaak. De no kai teki stong. Eko pota miskouru jimi fmicha. Want u abik baf chari to. Vijf na torda. Jati, mi vind dat je vooral even Euroko samen. Ja toch, dat met dat. Ja, Euroko samen, dan allemaal moest jepi fuchara stong. Ja toch, die kan gewoon potap miskouru. Je tek kopoti dus alla geweg dus dat te jugu na birti de of a volle kerigeri de contact aan mi no me mek fout. Nee, dus in feite de man taki de juiste man op de juiste plaats. Dat in poti. En die no kan go e accommodeer sma om het accommodatie. Dan je Jimmy probleem toch? Ja, die. Of omgekeerd. Isabi toch? Dus horu serf a de regels dat die. Isabi toch? Dus if je bi agenda is het sani. Dat tegen de man die komt voor in de agenda dat ja zo apply dat nee play. Sasande. Ja maar ne apply dat. Sasande maar je hoort punt fi. Want je ziet dat je abi man lomsakbara. Ja. Oké. Nee nanga ator dat we sluit die de. Arti maluku manna na sasa ba yo kromo dus we beji wan tromoro vanuit a studio ja. We beji tak jere no. If we work samen, me could doen warakte, kono bodrijo serefi. Isabi toch? En ajers leki, inon potwan san go ino traman broek saka, da mano sab, ye tema me potwan san jeni saka mama no sab say pode. Okay. Dat tama firine saka da man tak mi gada fire lotto. Ja. Nee, dat no kan, dat no eerlijk. Dus hoe nee doe dat die. Maar ja, u kon dorak bafa programma we taki grantani, taki be wan Archie en Luku. Maar sami etaki. En met tanta ke wan minek batake omdat na same do ala dei. Ja, trusio anu inagron. Prano asani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je snap ik want jaja sarana malik, want jaja sarana uma. Dan no wan mane ko ji 6 neji want die sap saye do. En je nyang, saye nyang, isap saye nyang. Ongespoten. Want moro tor beta blad. Mora voedzaam. Dat want ik abu ano chirator dan kan chirio. Dati. Isabi. En mine na masara dignity gambo. Ja masara gambo. Betantaki ibe halwansa an ala de do asanati. Trusi anu go na grong. Mi etaki mi mante da me luku na fes mi oso want smai psa. Sami oso de mai troyo wan batra. De mai tro plastic. Da mi ego ruime aan. Mi ego ruime op. Omdat mi tak mina wan sanamang, mina wan mek mi mo fodoro doti ook toe. Nee. Dus me go crimen. Ja. Da me aksuno lek sanamang, uno trove doti feswama oso ook toe. Hore ini saka charenga oso, pote ina prulabak, da je ruime op srefi. Da you etawan sanamang, metaki grantangi. Sure, we taku grantangi, ma prins pari, som sabi. Gote ka prek, wan delta daba ka uke kong. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't